piek hebben. Terwijl als het gelijkmatig gaat, dan gaat, zoals we het gisteren hebben uitgelegd, dan gaat het ons niet zo hard slaan. En dan kunnen we voorkomen dat we in Suriname een piek hebben. Dus we blijven het benadrukken. Als u de instructies krijgt, de opdracht krijgt om in quarantaine te zijn, maak er geen grappen over. Want u gaat zelf ervoor zorg dragen dat we doden gaan hebben in Suriname. Dat er een totale toestand gaat ontstaan waarvan we onze hoofden gaan vasthouden. Nu zijn we nog in controle. Laten wij het zo houden. Ik blijf het zeggen, eerst was het doe je het of doe het. We moeten het samen doen. U moet zich houden aan de regels. U moet niet op straat gaan als het niet nodig is. Ga naar de winkel, koop uw spullen, ga terug naar binnen. U moet zich houden aan de regels. Anders gaan we wel binnen onafzienbare tijd daar komen. Ik heb geen vraag. Ik wil even iets aan u aanleggen. Ja. Ik heb gemerkt dat die mensen die vertalen, dus ik wil de mensen vragen. Ja, ik ga het zeggen. Inderdaad, we hebben vandaag vervroegd naar 2 uur. Omdat wij dachten, en ik zal u zeggen, ik heb een hekel aan het woordje dachten. Wij hadden gemeend dat wij vandaag de pers de gelegenheid konden geven om eerder de informatie te krijgen, zodat jullie de tijd hadden om snel te verwerken voor het nieuws en anders. En dat is toch een beetje misgelopen. Dus wij zorgen ervoor dat ze er de volgende keer wel weer bij zijn. Hoor? Kolonel Vera. Ja. In de andere uitgelegd over quarantaine, thuisisolatie. Ik wil even specifiek gewoon even weten. De 5e persoon die bij is gekomen, waar is die momenteel? Maar is het een Monica of een RKZ? Dat wil ik even weten waar deze persoon nu ligt. Het is jammer dat ik mijn medici hier niet heb hoor, maar die persoon, als de persoon niet in een toestand is welke vraagt dat je moet gaan naar RKZ, dan is die persoon in Monica ziekenhuis. En op welke vlucht staat deze persoon? Op de Miami vlucht. Op de Miami vlucht. Ja. Is dat een zij of een hij? Dat weet ik niet. Het is een patiënt. Nu is die persoon status patiënt. Ja. Ja, het lijkt misschien vervelend, maar ik zou toch wel even willen terugkomen op die quarantaine situatie van minister Elias. Gisteren is die vraag hier duidelijk gesteld, waar gaat de minister? En er is duidelijk gezegd, hij gaat gewoon naar de overheidsfaciliteit. Daar gaat hij in quarantaine. Er was iets anders uitgelegd dat hij misschien naar huis. Dus ik wil vragen, Ik heb u begrepen. Laat me u gelijk antwoorden, meneer Cairo. De persoon die kan aangeven, kijk, wij organiseren de plekken waar mensen naartoe kunnen gaan en we zeggen, dit zijn de standaarden. Wanneer de medici de personen hebben gescreend, dan hebben zij de final say. Ik als directeur Nationale Veiligheid kan niet praten voor een arts. De arts kan de beste assessment maken, u wel of niet gelijk kan gaan naar overheidsquarantaine of gelijk kan gaan naar thuisquarantaine. In deze is de assessment gemaakt, men heeft kunnen opmerken van deze man gaat in thuisquarantaine, welke nog steeds valt onderdeel is van overheidsquarantaine. Misschien is het woordje verkeerd gekozen, omdat het dan anders lijkt dat je in thuisquarantaine anders is. Overheidsquarantaine gaat alleen maar om het gebouw. Misschien moeten we het een andere naam geven. Want thuisquarantaine is nog steeds onder overheidsgezag. Goed. En er is gisteren hier ook gezegd, Cuba is nu een hoogrisicoland geworden. Ja. Iedereen die met die vlucht uit Cuba komt, gaat in quarantaine. Ja. Heb ik dat goed van? Ja, u heeft het goed. Dus in quarantaine wil zeggen, je gaat niet mingelen met andere mensen. Klopt. Waarom is er dan geen toezicht op de Cubaanse artsen die gisteren komen? Want ik zeg u dat ze op dit moment nu, gisteren, gewoon
ook rondlopen in de buurt waar ze in quarantaine zijn. Ze mingelen met mensen, lopen nu met een paraplu op straat en noem maar op. Waarom wordt dat niet gecontroleerd? Dank u wel. Dank u wel. De artsen, en u weet het, we praten over een periode van 14 dagen incubatie. De artsen zijn, net voordat ze dus terugkwamen, zijn ze gescreend. En er is een brief, welke ik zal vragen van minister Volksgezondheid om die te krijgen. Volgens mij moet ik het zelf al hebben. Waarbij wordt aangegeven dat er gezonde artsen worden gestuurd voor deze missie. Ze zijn gescreend, ze zijn getest voordat ze het vliegtuig dus inkwamen. En als u dus rekening houdt met de incubatieperiode, dan zijn ze op dit moment gezonde mensen. U heeft gelijk wanneer u stelt van waarom lopen ze rond, maar het is goed dat u weet dat die informatie gegeven is dat zij gezond zijn. Deze artsen zullen heel gauw ingezet worden om ook te assisteren bij de bestrijding van COVID. Vergunt u mij om tegen morgen meer informatie te hebben over de gedragingen en handelingen van deze groep die in principe hier is om ons te helpen. Maken we die afspraak? U heeft nog een vraag? Nee, ik heb nog een vraag. Nog 2 vragen. Als je zegt dat de mensen zijn waren gezond voordat ze zijn ingestapt in het vliegtuig. Ja. Ze gaan in een vliegtuig met een aantal mensen van wie de status niet bekend is. Er kan dus daar besmettingen hebben plaatsgevonden. Waarom lopen de mensen vrij rond? Laat me u vertellen wat de SOP is bij het vervoeren van patiënten of vervoeren van passagiers. De artsen hebben hun training gehad, ze zijn getest. Alle andere mensen die en besmettingsgevaar is het volgende. Besmettingsgevaar in een gesloten ruimte als een vliegtuig, waarbij je de juiste of de beste airflow hebt, is 4 stoelen verwijderd van de overige passagiers. En dat is ook toegepast. Ik zal verder nagaan als we superbewijs nodig hebben. Dat bewijs is er dat die afstand er was. En net zoals wij nu hier zitten, in principe zou je zeggen, omdat wij niet weten wie hier besmet is. Want wij kunnen ook besmet zijn terwijl we hier zijn. Daarom houden wij 2 meter afstand van elkaar. En daarom moet u dat ook doen met elkaar. Probeert u dat. Omdat ook wij hier besmet kunnen zijn. Omdat de spannen van zoals wij bewegen, het moment dat iemand positief is en de persoon is heel close in contact geweest met 10 of 20 personen, dan kunt u het gelijk verdriedubbelen. En die mensen dan ook weer verdriedubbelen. Zo snel kan dat gaan. Ja. Het 5e geval, wordt dit geval ook gerekend tot een importgeval? Dat is 1. Ik heb begrepen dat er toch onduidelijkheid bestaat over het vliegschema van de Surinamers die terug moeten komen. Misschien een voorstel dat dat schema bekend wordt gemaakt op verschillende media, zodat familieleden hier in Suriname ook kennis krijgen van wanneer hun geliefden terugkomen in Suriname. Ik kan nu dus niet precies zeggen als het gaat om een importgeval, bij wijze van spreken. Als een persoon langer dan 14 dagen in het buitenland was, kunnen we praten over een importgeval. Om het specifieke door te geven, denk ik dat we er morgen weer op terug moeten komen als de persoon in kwestie 14 dagen eerder in het buitenland was. Want ik wil niet voor medici praten, dus ik wil dat zij dat concreet uitleggen. Voor wat betreft het reisschema, ja, op dit moment onduidelijkheid, omdat wij nu een vlucht gecanceld hebben. Maar wij gaan zeker ervoor zorg dragen, wanneer we weer de vluchten gaan starten, dat de informatie wordt gegeven op COVID-19.sr
via alle andere, dat is main, want we weten dat daar de informatie correct is. De airlines gaan die informatie ook geven. En natuurlijk via het communicatieteam zal het ook gedeeld worden met alle mediahuizen. Ik heb nog een laatste vraag. Ik heb begrepen dat Surinamers op een sociaal gevoel. En er zijn mensen in de samenleving die de Surinamers in quarantaine willen helpen met spullen, water, etc. Is dat toegestaan door het team of is er een meldpunt waar Surinamers die de anderen willen helpen zich kunnen aanmelden om die spullen aan te bieden aan de Surinamers? U kunt dat zeker doen bij NCCR. Daar zal er een inventarisatie plaatsvinden. En ik denk dat u morgen daar meer informatie over kan krijgen. Ik geef het sowieso door aan commandant NCCR. Ik zie dat er nog 2 mensen popelen. Dat worden de 2 laatste vragen. En u stelt echt maar 1 vraag. Maar 1 vraag. Maar 1, precies 1. Ik heb al verteld. Nog maar. Het blijft 1 vraag. Dat is het vertellen. Ik luister naar u. Begreep ik daarmee dat u zei dat alle vluchten voorlopig on hold zijn? Ja, dat heb ik gezegd. Volgende persoon. 2, 1 vraag. Gaat dan de vlucht van Curaçao. De 60 mensen die vandaag zouden komen, worden ze opgevangen en naar een hotel gebracht voor de mensen voor het geregeld. Het consulaat is bezig. De mensen die in hotels zijn, die zijn nog in hotels. En zoals eerder was aangegeven, het consulaat heeft de mensen geassisteerd en doet het nog steeds. Dus we zijn op schema wat dat betreft. Meneer Cairo? Kunt u ons vertellen wat er vandaag op staatsoed is gebeurd bij de raffinaderij en als daar een hotel wordt? Dank u wel. Interessante vraag. Ik zal dit ervan zeggen. Als iemand ergens werkt en die persoon kan mogelijkerwijs of vertoont symptomen, dan kiest het bedrijf ervoor, en dat is bij bepaalde bedrijven al gebeurd, kiest men gelijk voor een lockdown, omdat je niet kan, je kan het niet bevatten hoe, als het zo zou zijn, als er werkelijk een besmetting zou zijn, dan breng je een heleboel mensen in gevaar. Ik neem aan dat staatsolie dat waarschijnlijk gedaan heeft, zoals ook andere bedrijven dat gedaan hebben. Als ze zien bijvoorbeeld dat iemand zich onwel voelt, of er is een idee dat iemand in contact is gekomen met iemand die positief getest is, dan sluit je even af, omdat je moet gaan oriënteren, moet gaan controleren wat de precieze status is op dat moment. Dus dat is natuurlijk ook weer een case die wij verder kunnen bespreken morgen als we elkaar zien. Laten we dit ervan zeggen, mensen. U ziet het, quarantaine is niet gemakkelijk. En we zouden liever willen dat we niemand in quarantaine moesten zetten. En dan gaan we daarom weer herhalen, als u uw deel doet om uzelf gezond te houden, dan hoeven wij en ons helpt dat wij dat kunnen blijven doen. Dan gaan we, zoals gevraagd is, gaan we geen piek hoeven te hebben. Laten we het samen doen. Houd u zich aan de regels. Nog wat straat niet als het niet nodig is. Bestel u eten als jullie iets lekkers lust. Zit met je familie, bakken jullie pannenkoeken of wat. Hou op je patto met je kinderen in je huis. Bid, bel mensen, praat erover van wat kunnen we samen doen om ons gezellig gezond te houden. Doe een soort sandati. Toch? Doe ook kassie. Om sang dit jaar zo nog bach, want dat dikke bach, om het klein te houden. Met een naku knockout, want ik van naku knockout mensen, dat dit trak de oortjes, dit trak onder. We kunnen dat niet hebben. Suriname tot op dit moment heeft het fantastisch goed gedaan. Volksgezondheid heeft niet gewacht met COVID komen. De begin van tevoren. Mensen, Suriname is een voorbeeld voor velen. Een voorbeeld voor landen als Nederland, als US, overal.
We zijn een voorbeeld van hoe we om zijn gegaan naar een geval gezond afvelsivoer de Suriname. Dus laten we het zo houden. Pot you anu no auto in a patu draaien patu disi. Samen doen. COVID verminderen in Suriname. Beheersen die COVID in Suriname. Tot morgen. Dank u wel. Zo, best. Bedankt. Zie u graag morgen. Moeder.